Het Openbaar Ministerie op Curaçao heeft gisteren hoge straffen geëist tegen 4 mannen die worden verdacht van een poging tot corruptie. Dat zou zijn gebeurd tijdens onderhandelingen van Refineria di Curaçao vorig jaar met een mogelijk nieuwe beheerder. Tegen 3 mannen is 4 jaar geëist. Tegen de voormalige directeur van Refineria di Curaçao is 5 jaar geëist. De 4 zelf ontkennen dat er sprake is geweest van corruptie. De persoonlijke medische gegevens van bijna 200 personen zijn openbaar gemaakt. Dat meldt de Extra vandaag. De personen zeggen niet te weten wie degene is die de informatie bekend heeft gemaakt en ook zijn ze het er niet mee eens. Ze gaan om een e-mailadres met de naam jennylagoon@gmail.com. De betrokkenen hebben inmiddels aangifte gedaan bij de politie. Het gaat steeds slechter met het hotel On Vacation te Parasassa. Werknemers wachten al lange tijd op hun salaris en ondanks vele beloften kregen ze die ook gisteren niet. Daarop werd besloten tot een staking. De gasten konden niks meer te eten krijgen en daarop heeft het Curaçaose Toerismebureau willen helpen. Alle gasten van On Vacation zijn opgehaald met een bus om ze uit eten te nemen. Op die manier wil het Curaçaose Toerismebureau toch nog iets doen om de naam van het toerisme op Curaçao hoog te houden. De situatie zelf bij On Vacation wordt van kwaad tot erger en de Extra vreest dat de zaak binnenkort gaat sluiten. Er is de afgelopen dagen veel gekeken naar een cruiseschip Aida Perla. Dat werd geweigerd in Santa Lucia en ook in Dominica. Het staat gepland om volgende week Curaçao aan te doen. De boot werd geweigerd vanwege angst voor het coronavirus. Maar epidemioloog Izzy Gerstenbloed zegt vandaag in de Extra dat het onderzoek is gebleken dat de passagiers ziek zijn, maar griep hebben, geen corona. De president van de Centrale Bank van Curaçao Sint Maarten, José Jardim, heeft gisteren tijdens een persconferentie gezegd dat er op geen enkele manier sprake is van een gevaar van devaluatie van de Antilliaanse gulden. Hij betreurt de discussie hierover die is ontstaan nadat de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao vorige maand haar angst hiervoor uitsprak. Volgens Jardim is die angst onterecht. De First Curaçao International Bank van de Nederlandse zakenman John Deus heeft een akkoord gesloten met het Openbaar Ministerie op Curaçao. Al in 2006 werd de bankvergunning van de bank ingetrokken vanwege verdenkingen van schuldwitwassen. Dat heeft uiteindelijk na 13 jaar geleid tot een transactieovereenkomst. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en het Openbaar Ministerie van Curaçao hebben de transactie aangekondigd, maar niet bekendgemaakt hoe hoog die is. Volgens sommigen zou het om meerdere miljoenen gaan. Een huis aan de Stakamahatcheweg is gisteren volledig uitgebrand. Bij aankomst van de brandweer kon er nog maar weinig worden uitgericht. De brandweer heeft er dan ook vooral voor gezorgd dat dichtbij gelegen huizen niet in gevaar kwamen. Ook is er een onderzoek gestart naar de oorzaak van de brand. De bewoners zijn ten einde raad omdat een groot deel van hun bezittingen is verbrand.